ken je deze nog wel? Jawel. Ja, dat hebben we op school gemaakt. Dat deden we dan stiekem. Van een oud schrift maken we dan een boek in en dat deden we dan stiekem. Ja, en die witte mussen. Ja. Ik heb ze wel merkt verbeppen, ik heb ze wel gehakt. Zo Ja. mussen we. Oh, Ja. en dan in de stiesel. Ja, Hè? ja. Ja. Hier hebben we jouw speelgoed. Ja, er zit ook nog wat van in. Ja, Die trekharmonica, daar is ook brood op speeld. ja die was van Paak en Beppe. Paak en Beppe nog op een foto. Ja, want dat vind ik wel mooi. Dan kunnen de meesten zien dat de Ja. kleren die ze Ja. hier aan hebben, Ja. dat het echt van jong Paak zie je, en Beb is. Daar heb Paak weer. Ja, en Paken die leest de kranten van 1937. Ja. Dat waren die crisisjaren voor de Ja. oorlog. Ja, dat was een crisisjaar. Ja. Ze hebben het nou ook over crisisjaren, maar het is nou nog niks. Nee. Bij toen niet. Nou, en Beppe die leest de libel uit 1934. Maar Ja. het brein moet wel doorgaan. Ja, dat moet wel doorgaan. Er moet wat gebeuren. Je Ja. kunt niet met de handen stilzetten. Tante Aukje, dit wien jouw Paak en Beb, Ja, hè? ja, Ja. En die wien sa echt in de klingen? ja, ja, Ze herinneren jou ze? ja, zo waren ze. Ja, ja. En hien ze altijd hetzelfde, hoor? Nou ja, want ze hadden niet zoveel kleren. Zie, we zaten in de crisisjaren toen. Ze hadden vaak hetzelfde. En dan moest het weer opplakt worden. Ja, zie je, lijkt nog turf, de herdershuis nog op staan. Ja, want turf hadden ze niet alleen voor in de kagel hier, hè? Nee, daar heeft wel eens huis op staan. Want hij jou dit allemaal bewaren. Ja, ja. Waarom? Ik weet het niet. Ik kon die boel niet voordoen dat het van Beppe was. Later van Paken ook niet. Later is er weer voortgaan, want er kwam wel eens wat mot in en zo wat. Dan deed ik weer wat voort. Maar alles niet. Maar oren die hadden het lang verdoen. Ja, ja. En dan lachen ze me. Ja, ik bewaar alles. Ja, ik bewaar alles. Maar als je de crisis met hem en de oorlogsjaren erachteraan, nou, daar hol je wat van over. Nou, wat Dan kun je niet alles meer voortgooien. Ik vind het zo bijzonder dat mijn oerpaak en Beppe en die oude omkes, dat het allemaal bij elkaar leefde. En die verhalen die ik altijd jaren, ik vind het heel bijzonder. Ik ben er verschrikkelijke wies mee. Eigenlijk ben ik er heel trots op wat ik hier heb. En het is allemaal uit de familie. En ik vind het zelf verschrikkelijk mooi. Ja, en dat zal ik nooit vergeten. Nee, hè? Nee. Nee, ik vind het mooi. En de band die laakt naar eerst om. En dat Ja. is logisch. De oude kamer van hem, zeggen ze. Maar die rennen ik doorheen. En die weet ik niet beter meer. Het jet erbij. Hij is toch elke dag tot in eigen verliezen, hè? Ja, ja. Het is een verlengstukje van ons eigen huis. En we inderdaad rennen we er doorheen. Ja. Maar we weten ik niet beter meer, want dat doen we al 3 hier. Maar je werd vroeger ook wel verwend, want die kregen toen je 16 was, kreeg je deze naaideuzen. Ja, maar die wou ik niet hem. Daar vind ik niks aan. Neem je hem, wat kreeg je? Ja, maar ik had liever een jongensspeulding gehad. Ja. Een Oh ja? Ja, een geweer in of zo vind ik veel mooier. Ja, nee, zo vind ik niks aan. Dat is nog van Beppe. Dat is nog van Beppe, van de koffie. Ja, dat heeft Ja. Beppe eens een keer gekregen. En die siepen, die was toch ook nog van, die brukte Beppe altijd, hè? Sneeuwwit, Ja, zei die. Beppe had altijd een snelheid, ja. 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 Ik heb de bien, je maaien wel niet hem willen, hè? Dan zetten we hem wat op, Pieter Oorlog-stijl. Ik heb wel parkes, lekker. En die wortels die ben ik al 40 jaar oud. Goeie, Goeie. wat ben je aan man? Nou, ik weer krek, kom ik rond van de beestjes verzwaag je. Wat voor beestjes? Nou, onze kennissen binnen op vakantie en die hebben een kat en 2 kiepen, maar de knieën weer vertrouwen. Och! En nou? Nou wie ik die krek ontziekje. Gaan we die even helpen? Oké. Maar hoe konden ze nou ontsnappen? Nou, het hakje stond op hem en ze ben hen God graaft en dan is ze om terugkroept. Och! Maar was er misschien net een jattel of zo? Nou, dat zie ik al proberen, maar daar komen ze dus blijkbaar net op oud. Oh? Wat voor kleur hebben ze? Eén is grijs en één is zwart. Hebben ze een namen? Zwartje en grijsje.
Misschien waarom ik even een kan bakje. Oké, kom maar, ga maar. Wat is dat dan? Zij zijn op de knieën al als ze in de tuin binnen. Oké. Want wij is al een keer eerder een knie ontsnapt die randje ergens. Maar... Dus dit is wel een populair plak voor knieën. Ja, omdat er volle gas is. Oké. Ze binnen allebei in het hakje. Ja, dan is juster wie je erin ging en die is weer teruggekomen. Nou zijn ze allebei dan ontsnapt. Maar ze komen wel terug, maar ze werden nog 2 dagen vet dus. Oh, zo. Dus ze komen uit dezelfde weer om. Ja, wel handig dan. Ja, ben je er? Ja, gelukkig wel. Meisje.